Bij Blomke van Romke in Ljouwert hebben ze het jood smoordrok. De Rode Roos, zo toch blikken uit onderzoek, wordt in Friesland het meest cadeau dienen op Valentijnsdag. Voor mijn vrouw, voor Jeanette. Had nog nooit een bosje bloemen gehad op Valentijn. Ik zou er maar nog een keer wezen. Dus, Jeanette, ik kom er aan. Oké. Elke dag ben ik verliefd, dus ja. En wie het leeft op het eerste gezicht? Ja. Hij is al 24 jaar in, dus al een hele lange tijd. Een dag van liefde en tinken om elkaar. Intussen rinkelt de kassa terug. We verdienen aan de liefde, ja. Stille liefde, stiekeme liefde, ja. Dat hebben we vorig jaar wel meegemaakt. Dat iemand in de winkel kwam, eerst met het ene vrouwtje. En een eind van de dag met een andere vrouwtje. Nou, dan zoek maar uit, meid. Zoek maar wat je mooi vindt. Ja. Ja, het is een dag waarop wat gebeurt. Jazeker. Liefdes worden gemaakt en gebroken, denk ik vandaag. Dat geldt net voor Henk Jonker. Die het 10 rozen keepert voor de vrouw die hem gelukkig maakt. De laatste jaren doe ik het altijd, ja. Dus ik vind het wel een leuke baar, laat ik het zo zeggen. Kou naar huis dat hij zien Brigitte verrast. Trek je niet in, die leefde op het eerste gezicht. Er kwam geen wiskunde aan te pas. Doch kun je net als psycholoog en seksuoloog Irma van Stijn leefde vangen in rekkenmodel. Nou, bijvoorbeeld de partner die het best bij je past, dat schijnt de eerste echte leuke te zijn, waar je de chemie mee voelt, na de eerste 37%. Dus stel, je hebt 10 partners, de eerste 3 waar je mee date, die mag je afschrijven. De 4e die langskomt, die leuker is dan die eerste 3, dat is hem. En voor waar het geen partner had en toch graag wil, een tip. Let zien dat je net perfect bent. Mensen die zichzelf op de foto zetten of zich presenteren zoals ze zijn, juist met een beetje als hun neus lang is als de mijne, hè, dat ik aan profiel op de foto ga, of als je kaal bent dat je niet een petje op doet. Die mensen die hebben de grootste kans om een leuk contact te vinden. En dat zijn niet de mensen die het allemaal zo prachtig en perfect mogelijk willen laten zien. Dat is heel grappig, want het is een beetje tegennatuurlijk. Hè? Je wil jezelf op het allermooiste op de foto zetten. Het is gewoon zijn dag. Dankjewel. Dankjewel. Mooi. Brigitte en Henk binnen wies dat ze net meer ziekje hoegen. Beter dan dit wordt de leefde net. Hoe sterk is je hem leefde? Ja, heel sterk. Komt geen één tussen. Niks of niemand of wat dan ook. Nee, die is echt heel sterk. Nou, betere mensen heb ik niet wat wij voor elkaar betekenen. Dus we hebben een hele sterke band.